Ja, altijd leuk. Weer een clip van Marloes. Marloes heeft natuurlijk meegedaan aan het Songfestival. Zanger Rinus heeft een grappig liedje over haar gemaakt. Ja, ontzettend veel views gehad die vorige clip op YouTube. Dus we moeten ons best doen vandaag. Hallo? Hallo? Ja? Ja, ik heb het liedje al gehoord. Je zeurt te veel. Marloes zingt een nummer dat ze eigenlijk er vandoor gaat. Haar vriendje kan de pot op, om het zo maar even te zeggen. Marloes gaat vertrekken. En dat willen we ook laten zien in de clip. We werken van achteren naar voren. We doen eerst de buitenopnames. En dan pas gaan we naar binnen toe in het huis. Het is lekker weer, dus dat moet goed komen. Normaal begint de clip op het moment dat het liedje begint. We hebben ervoor gekozen om er nog iets voor te zetten. Marloes maakt aan de telefoon ruzie met haar vriendje. Hallo? Ja? Ja. Mag ik? Ja, je mag. Hou je nou nooit eens keer... Nee. Even opnieuw. Ja, Marloes onder de douche. Ja, dan gaan we eronder denk ik dan, hè? Ja. Wilt u dat? Eronder? Ja, 1, 2. Maar ben je make-up? Ja, Of ik van de achterkant nog van haar hoor. op zo'n papier, hè? Zo'n papier. Ja, oké. Lukt dat? Ja. Wat zal zanger Rinus jaloers op ons zijn geweest? Yes.